Het is dus een nachttrein. Maar het licht is aan. En ik wil slapen. Beste reizigers, goedemorgen. Heel erg vroeg. Oké, ik speel een klein beetje vals, want het is het eigenlijk nog niet eens middernacht. Maar ik ga zo meteen beginnen aan de reis terug naar Nederland. Zoals al eerder gememoreerd, is deze reis een tikje ingewikkelder dan strikt noodzakelijk. Maar dat heeft hier van alles te maken met de interrailrestricties. En reserveringen en nachttreinen, grensovergangen. Ga ik u allemaal niet heel erg mee vermoeien, maar het komt erop neer. Bij een interrail mag je één keer het land waar je woont uit en één keer het land waar je woont in. En dat ik er dan voor heb gekozen om een 3 maanden lange interrail te nemen, is eigenlijk het idee dat je dus 3 maanden lang op reis gaat. Dan gaat dat een beetje ver. Dat zou Casper niet leuk vinden. Dus ga ik een aantal keer in Nederland uit en een aantal keer in Nederland in. Maar die moet ik dan in principe zelf betalen. Behalve als ik op een grensstation over kan stappen van het ene kaartje op het andere. Bij nachttreinen is dat ingewikkeld, is het überhaupt ingewikkeld. Maar bij regionale treinen of gewone intercities is dat goed te doen. Dus ik ga nu van München naar Duisburg. En dan ga ik van Duisburg de grens over naar Arnhem. Daar kom ik gewoon langs een grensstation met een gewone trein. Daar is mijn interrail geldig tot grens. En daar is mijn weekend vrij geldig vanaf de grens. En dan is het helemaal in orde. Anders moet ik een los kaartje kopen. En dat kan weer niet tot de grens. Dus dan moet ik een los kaartje kopen tot 1 station over de grens. En dan betaal je daar weer een grenstoeslag overheen. Dan wordt het allemaal weer een vrij dure grap. Dus vandaar dat het weer iets ingewikkelder is dan je zou verwachten. Nou, dan zullen wij nog wel eens op onze treinen. De trein van 1 over middernacht heeft dus alweer bijna een half uur vertraging. Dus ik had die intro gewoon ook helemaal vandaag op kunnen nemen. Of eigenlijk morgen. En het ergste is, de trein die staat er al gewoon een half uur van tevoren. Dus het zal wel weer personeelstekort zijn dat te laat vertrekt. Nou, ze hebben de trein dus wel open gedaan. Dus ik kan lekker vast gaan zitten. Dit is dus een nachttrein, maar het licht is aan en ik wil slapen. Ik nou niet door naar Amsterdam, omdat ik even op bezoek ga bij een oud collega. Ik kan best wel goed slapen overal altijd, maar dat is nu ook weer lekker gelukt. Het begin was even lastig, maar uiteindelijk lukte dat wel. En zo doen we weer een ander vervoersmiddel, namelijk een gewone ouderwetse fiets. OV-fiets. Omdat opa Aad me woensdag naar het vliegveld gebracht heeft, heb ik hier nu geen fiets staan. Dus moet ik de bus terug. Ik weet eigenlijk helemaal niet, daar heb ik niet op gelet, of de bus nog wel gaat.
één keer per uur een bus langs mijn huis. De andere bus moet ik nog een kwartier lopen, dus ik ga wel naar het volgende station en dan loop ik gewoon daar. Ja, volgende twee. Het is hier ook gelukkig nog gewoon lekker weer. Er is helemaal geen straf om even 20 minuutjes naar huis te moeten lopen. En naar huis van meer dan 32 uur waarin ik 3000 kilometer heb afgelegd. Thuis. Nou, ik heb net stiekem een dutje gedaan. Soepje warm gemaakt. Voetbal gekeken. That's it. En nu moet ik nog even de vlog editen die jullie nu zitten te kijken. Bedankt daarvoor. Dit was hem weer. Hashtag Kohlrabi elke dag vers. Om 5:05. Tot morgen. Het is weer een werkdag. En dat wordt vast weer heel vermoeiend. Maar dat merken we dan alweer. Joe.